Snip, snap, snoden. Een verhaal schreven en verteld door Henk Puister. Jaren alweer ben ik begund aan een serie verhaaltjes uit de jonge jaren van mijn vader, die nou 91 is. Deze verhalen ben gepubliceerd in Plusterhout, tijdschrift van de Historische Verein van Hogezaand-Sapmeer. We gaan met deze serie soms meer dan 85 jaar weerom in de tijd. Voor radio komt mij, mag ik ze voorlezen, bij Gerard en Toezebal. Vanmorgen lees ik nummer 12 in de serie van 15. Een brief van Els. Met voorde weerom nog vroeger. Brief van Els. Pa en ik zitten elk achter een kop cappuccino bij hem in woonkamer. We hebben het over buitenlanders die in ons land wonen zonder dat ze de juiste papieren hiervoor bezitten. Over moordregels nemen door de wet en te waken gewoon uit menselijkheid praten wie. Schud me in de gedachten dat ik een brief van pa zijn volle nicht Els Wiltje Huisman bij mij heb in tassen. Ik hoor fort voor een dag en hol brief eruit. Al jarenlang schreven Els en ik mekaar. Zij is wiet over de 80, is hoogoud bij de tijd en zij heeft een smuie hand van schrijven. Het leven het haar veel voor de koezen gegeven. Elke week schreef zij haar oudste zus Trui en zij huilde dit jarenlang vol. Sinds Kurt is Trui dan niet meer en ofschoon haar verstand zegt dat het beter is zo, Trui langer de zelf naar de rust van de eeuwigheid, moet Els er nog slimmer winnen dat haar zus niet meer leeft. Trui was van ons allemaal. We waren allemaal wies met haar, schreef Els me. Ik streek briefslicht op mijn schoot, keek mijn pa aan en ik vroeg: hoe lang is het eigenlijk geleden dat Els haar man overleden is? Hij was bij de politie toch? Vader zet zijn kopje op tafel heen en vertelt: nicht Els is al jaren alleen. Ik weet niet precies hoe lang al. Een zoon van haar is bij politie, maar haar man het bij Domo werkt. Ik weet nog dat hij een baan aanboden kreeg en dat is ook de reden dat mijn nicht en haar man naar Bijl verhuisd ben. Overal wordt stoepbrakt, hè? Els gaat er praat op dat zij haar grunnige tol zo goud bijhoudt, zeg ik, na al die jaren dat zij ter ons provincie is en in Drenthe woont. Zij schrijft mij stevast en geef grunnigs, in duidelijke en met penen schreven letters. Met haar geheugen is niks misser, net als met Joenten trouwens. Haar gekheid ligt me wel. Mijn pa kniest. Els onderhuil altijd de katakken in de familie. In haar schrijven komt zij met zoveel namen aanzetten, zeg ik, dat het laat me voor een kloetje. Dan denk ik van, wel is dat ook maar weer. En waar is die een van? Mijn kop is net een Theemse bezetten. Nou, du bent ook de jongste niet meer, kerel. Komt niet voor dat erover touw. Die familienaam door Els overschrift, die stond wit van die af. Het is niet zo roer dat ze er weinig van wijst. Het is een beetje nice. Vader knikt naar de brief in mijn hand. Ja, dat het ze. Een verhaal over jongvader en dat is mijn opa. Hör maar. De brief is geschreven op 15 april 2013. Even opzoeken, hier staat het. Van die opa, mijn oom Henk, heb ik een woordgebeurd verhaal. Wie woonden vrouwige jaren met schild. Eenmaal in zo'n tijd kwam oom Henk met pitje voor elkaar om klippen petroleum te vinden. Maar hij kon klippen ook wel vullen uit een rond vat. Peert wuif haar wogen voorholt en op het Gruinland naast huis vastzet. Met lien en pig en grond. Maar ook wel een boomke vast. Daar stond zo dat er niet bij petroliekaar kon. Of oom Henk ons nou eerst beduidde of dat er eerst ons buur op ging, dat weet ik niet meer. Maar hij ging ook naar Eike Flukstouw over Schilddiek. Flux had de meulen aan het water vanaf Ofwottensknol of Helmster Schipsloot. Dat weet ik niet goud meer. En ik zal ook niet weten wel ik door naar hem vroegen moet of ken. Op 2-0 is mijn familie al voort. Aan Schilddiek waren ook 2 hoeskes, ons buurden het dichtst bij. En zo minder ik weerom kwam, dan had mijn moeke, zijn schoonzuster dus, koffiekloor. En dan had hij zijn brood erbij op. Maar eenmaal haar moeke brei kookt en zij zei: "Wost u brei hebben, Mennek?" "Nee,
want het is brei van bokmelk, zei je. Dat wij vrouw gezegd, wel wetende dat het geitenmelk was. Want in de volksmond is geit ook bok. Nou vinden we het dom zeggen. Moeke zei, nou hebben we gisteren net kauwmelk van Eikes Jo gehoord en door heb ik brei van kookt. Nou dat is een mor, zei onmiddellijk. Hij smaakte met de lippen. Lekker man, zei je. Ik kan wel pruimen dat kauwmelk is. Moeke zei eerst niks, maar nou zei ze, toen heeft bokmelk brei hadden ik. Toen meest toch niet dat we zo'n raas mokken om kauwmelk als ons bokmelk ook lekker is. Oh man, was even mijn gedachten verzonken. Nou zei je, vroeg toen dergijs of hij mij die bok verkopen wil. Ik geef hem de 25 gulden voor. En toen mijn pa bij huis kwam, deed Moeke haar verhaal. Kist wel rood met pa zei, ik ben eigenlijk gek. Dan maar ik zelf weer op zoek naar een gouden bok. En ik heb zoveel klanten, is vast wel een voor hem te koop. Misschien had ik die ook al wel mol schreven. Maar nou dus wel. Mogelijk weer een nij vertelsteltje voor die erbij. Mooi hè, zeg ik als ik ophol met voorlezen. Mijn pa knikt. En ik zei een glimlach om zijn mond. Ik lees nog even hardop weer. Met mijzelf wil het niet zoals ik graag wil. Ik heb in tijden uit boeten geweest. Maar vanmorgen, voor het eten, heb ik de drieste schoenen aangetrokken. Frisse lucht. Ik had kool op hartspier had. Het was net een gevuil of ik een baal in de borst had. Ga maar niet naar buiten, zei dokter, zolang het zo'n koude wind is. Maar het bleef koud en winderig. Afgelopen donderdag ben ik weer naar Assen geweest, controle voor het gezicht. Toen was ik al een paar keer hier geweest. Kankerplek met gezicht. Nou weer 3 plekken. Spuitbus erop en pssst. Eerder ook al. Mijn schoondochter Marjolein zei, dat is stikstof. Daar was ik niet vrolijk van. Hou dan ook, het deed wel zeer. En nou is het een beetje kuisterig, net als eerder. Het is goud dat ik nooit meer op modeploot huif. Ik gniffel en ik zeg, die Els toch. Wat kan ze al haar malheur, monter en schier omschrijven? Onder aan de brief staat, de groeten voor die en dien en mijn familie. Ik buig de brief op. Pa kijkt me aan en ik weet dat hij mijn gedachten lezen kan. Het duurt niet lang meer of ik ga achter het bureau zitten, pak Els haar brief erbij en ik begin aan mijn zoveelste verhaaltje.